Mag ik even attentie? U is jong voor uw vriendenclub van Bo Alderson. En het stiet jong een beetje in, of eigenlijk helemaal in teken van Dirk Buitenzorg. Nou, je hebt zelf nou klaverjassen. Ja. Smiet dat ik wat yield op voor Dirk? Ja, de inleg is voor Dirk. Maar daaromheen hebben we een donateursactie. En daar hebben we nu bijna 70 nieuwe donateurs voor Dirk. Dus dat geld komt er al hierbij, dus hij kan een maand daarvan vooruit. Zo moest het maar bescheren. Jong en klauwjas. Voor Dirk? Voor Dirk ook. En voor uw Bo, hè? We hebben al iets indruk, hè? Ja, je bent zelf ook niet, hè? Ja. Maar doet hij het goed? Ja, die doet hartstikke goed. Oh, net Bonne. Hij doet goed, hè, uw Bo? Ja, hartstikke best. Hij had al 3 keer gewonnen in die tijd. Ja. We zijn super trots. En het is familie van Dirk, hè? Wat dan? Dezelfde huis, hè? Zie, dit is hem. Maar die had nou van alles bij, hè? Dus diegene die de eerste prijs wint, die had het heus wel goed. Je bent de kleervoorzitter. Ja. Daar komen we voor, nou. Even klaverjassen voor uw Dirk. Ja, alleen van Dirk. Een mooi hinderke. Ja. Had er nou aan maar wat presteren. Jo, ben je spelleider? Ik doe een heel beetje mee, ja. Ja? Ja. Maar wat heb je dan nou? Dat is het ding dat de mensen zitten met een bakken tafel, 1, 2 en 3. Nou, ik denk dat we maar los moeten, vind je? Ik vind dat we maar lang moeten zitten. Ja. Maar is dan het nummerke? Ik hoop dat het wat wordt met Dirk, maar ik heb niet twijfels erover. Nou. Ja, hij groeit wel lekker en het is nou, hij is nog castreerd en er is nog een ruwe nekboeit. Nou, ik hoop dat het goed komt. Maar daar even ook. Maar ben je hem nou heel tijd in de geest van Dirk rond klaverjas? Ja, we denken wel wat aan die draven natuurlijk, maar we moeten nou even de kop hierbij hebben. Hè? Ik heb gewonnen de 8e prijs, de 70-jarige Auke van der Wal. Gefeliciteerd, Auke. Jongeman, bedankt voor de gezellige avond. Ja, hartstikke goed. Maar wel jammer dat jou die Dirk buitenzorgbokaal net hebben. Ik zit altijd wat. De hele Nederland mijn buiten altijd op mijn kop liepen schot. Ja. Bedankt, jongen. Ja, En, er zit wat waardebonden bij hier, maar dan moesten we even zien. Dat ik is jou een rondje, onbekend, maar- dus dat lukt altijd. ik word dus ook wel bij opbouw voor KB. Ja, oké. Hier in de zaal. Oké, Harry. Super, man. Wie meer dan 25,35 daar. 35 euro, wie meer dan 35,45 bij mij. 55 euro bij Arie. 55 euro, wie meer dan 55. 55 euro, we maken er nu 60 van. 100 euro hier in de zaal. 100 euro. Geef u wel luisteraars en heren. 100 euro voor Dirk Buitenzorg. 100 euro. Felicitaties, dames en heren. Gerard 100 euro is zo handig. Een applaus voor Arie. Fantastisch. En voor Friesland. Ja, dat denk ik, maar hij zit nog. Zo zeiden ze het nou van de jongen, hè? Als je dit krijgt, Het dan. is wel een Dit mooie... is hem dus, dit de is wel een- Dirk buitenzorgbokaal. Geweldig. Werd het uw omgang? 70 nieuwe donateurs voor Dirk. Zo. En er komen nog een stekker wat bij. Geweldig. Het lukt altijd, Dirk. En hij komt in de baan, daar kun je van de baan.